Akko. Super. Zwaar bevochten? Ja, maar dat geeft niet. Als het elke week zo eindigt, dan heb ik er vrede mee. Ja. Was het over 90 minuten, vroeg het ook aan Ivo, de terechte overwinning vandaag? Ja, ik vond in ieder geval dat wij heel goed starten. Dat hadden we ook gezegd tegen elkaar. We probeerden hier een eigen huis te bepalen. En dat hebben we gedaan. En ik denk dat er resulteerde een hele mooie goal van achteruit gevoetbald. Vanuit Kevin Rijvis naar rechts toe. En Bilal, die lopende man Joost Heerschop diep speelde. En een goede voorzet en een spits tikte hem in. Ja, mooi kun je niet bedenken als trainer zijn, denk ik. Zit je te genieten op de bank, net als wij op de tribune, denk ik. Ja, op dat moment wel. Ja, daar trainen we op. Dat proberen we dan, dat we via de flanken door kunnen komen. Niet de mensen die er al staan, maar dat ze er komen. En met loopacties. Ik denk dat het een keurige goal was. Ja, waar je minder tevreden over zou kunnen zijn, en denk ik ook bent, is hoe je ploeg staat bij vrije trappen en corners. Want zij krijgen een kans of 5-6. Ja, naar rakelings naast, maar allemaal uit corners en vrije trappen, waar het niet goed staat bij jullie achterin. Ja, dat klopt. Wij hebben toch heel erg lastig met spelervatting. Dat heb ik ook gezegd tegen de jongens in de rust. Onze grootste valkuil is zometeen de standaard situaties. Dat we daaruit doelpunten tegen krijgen. En dat is in het verleden, in het begin van het seizoen ook al gebeurd bij hun. Wat ik begrepen heb. Dus daar moeten we proberen vanaf zien te komen. Hoe doe je dat, is dan de volgende vraag. Ja, dat is gewoon verantwoordelijk zijn voor je eigen man. Contact zoeken met je man en... nogmaals, je duel aangaan en niet weg laten lopen. Tot de 1-1, vanaf de 1-0 vond ik het heel matig van jullie kant. Daarna, dan valt die 1-1 uiteindelijk. En daarna dan geven jullie ineens gas en binnen 5 minuten staat ook die 2-1 weer op het bord. Ja, we hadden natuurlijk na rust hadden we het even moeilijk. Of tenminste, we hadden het moeilijk. Omdat zij ook, zij moeten wat. Ze moeten risico's nemen. Ze gaan aanvallender spelen. Ze hebben een paar mensen aanvallend ingebracht. Ja, dat betekent ook automatisch dat je wat ruimte aan de andere kant krijgt. En dat hebben wij denk ik perfect ingevuld door goed de counter te spelen. Ja, dat is ook een wapen van ons, dat kunnen we goed. Dus er zijn jongens die goed vertrekken vanuit de achterhoede. Nou, dat resulteerde in een goede actie van Ruud, die hem dan met zijn rechterbeen goed inschoot. En die was welkom natuurlijk. Ja, uiteindelijk wordt het dan ook nog 3-1. Dan kun je nog 2 minuten heerlijk achterover zittend naar je ploeg kijken. Ja, als de marge dan 2 is, dan weet je dat het gelopen is. Hè. Dan krijgen zij mentaal ook een tikkie. En de tijd was niet zo lang meer om het goed te maken. Dus dan is het lekker. En dan zit je met een lekker gevoel op de bank, ja. We sluiten nu aan bij de subtop. Kijken jullie nog naar beneden of is nu echt alleen het vizier vol naar boven? Ja, ik had voor de wedstrijd gezegd omhoog kijken. Het woord omlaag had ik niet genoemd. We kunnen na deze wedstrijd omhoog kijken. Ja, dat moeten we dan ook maar gaan doen. En ik denk dat we aankomende week hebben dan een vriendschappelijk potje richting Urk. En dan kunnen we ons klaarmaken voor LRC. En dan mogen we absoluut geen punten laten liggen. Ik weet uit ervaring dat het hele moeilijke en lastige potjes worden. Maar als we daar door kunnen zetten de lijn die we nu ingezet hebben. Dan kunnen we nog wel eens leuke momenten verwachten binnen Sparta Nijkerk. Ja, want je hebt er ook weer een paar jongens bij. Je kunt kiezen voor volgende wedstrijd. Ja, de jongens worden fit. Alleen Donny van der Wal die moet nog 2 wedstrijden uitzitten. Of 1. Ja, nu nog 1, ja. Nu nog 1. En dan komt hij erbij. Ivo de Heus is terug. Frank is dan weer fit aan het worden. Ja, jongens, concurrentie, dat is alleen maar goed. Daar hoor je beter van te worden. En als je met z'n allen de bereidheid daartoe hebt, dan kun je misschien goede resultaten halen. Blijf je nog lang vasthouden aan die 5 verdedigers? Of 3, hoe je het wil zien? Ja, net wat je zegt, 3 of 5. Bij balverlies is het 5. Bij balbezit kan het 3 zijn. Tegenstanders hebben er last van en dan hebben wij er profijt van. Dankjewel, gefeliciteerd. Top, dankjewel. Was de trainer, glimlach op zijn gezicht en terecht. Want 3-1 gewonnen van Dovo. Cruciale wedstrijd zeiden we vooraf. Nou, als je die wint, ga je meedoen. Sparta sluit aan bij de subtop. En we kunnen weer omhoog kijken. En ondanks de donkere wolken boven de Ebbenhorst en de regen... schijnt figuurlijk wel de zon weer een beetje in Nijkerk bij Sparta. En dat is wel eens anders geweest.